Het werk aan de toer wie ik wel nedig. In de tjerken kon je door de squorren hinnen naar Boetensjen. Dat is nou veel in de tijd. De tjerke is op een soort van betonnen tafel zet. Die tafel ligt hier om de tjerken. We hebben een laag van 60 centimeter stenen uit de toer hakt. En daar toch in is die tafelblad getten. Ik steer nou op een hoek ongeveer. Hij rent die kant uit en hij rent die kant uit. En het tafelblad is zo'n beetje 30 centimeter dik. Bij het uitgraven van de tjerke was duidelijk dat het de tweede toer is op deze locatie. Wij vonden onder de fundering van deze toer een oudere fundering van een oudere toer. En die oude toer, waarschijnlijk uit de 13e eeuw, is ek verzakken. Eerst die toer die bouwd is om tol van 1300 heen. Die is verzakken door de instabiliteit van het terplichaam zelfs. Die is ouderutsen. Daar is deze toer in de 18e eeuw opgebouwd. En na de terpafgravingen in de 19e eeuw is de toer op een ei verzakken. De skiertnis het hem verhellen. Bij het onderzoek naar de terp hadden ze een terugsnede maken van de groenlagen. Die willen ze graag zien in het beziekerscentrum. Maar dat voldocht net. Er zijn dan ook plannen van nijbouw. Als de kerken nemen, dat in die zo uniek is dat hij een soort toegangsport is van alle middeleeuwse kerken in Noord-Nederland. Dan krijgt de kerken toch ook een breder plak in het geheel. En dan kunnen wij als beziekerscentrum eigenlijk er net achterblijven en dan maken we echt wat nice mooie. Onder de fundering van de Ooster Tour binnen 2 helden van een muntvoen. Ik ben er 2 schedels van, één van een vrouw en één van een bandje.